aan. En als je het wil weten, vraag dan even, wat de fuck gaat het over? En als jullie Friezen zien die het Nederlands niet begrijpen, als Hollanders, help ze dan ook even. Het is dus tweetalig. Wat kun je verwachten? We hebben 3 bands, we hebben 3 optredens, we hebben leuke partijen, we hebben nieuwsgierige gasten. Als de uitsturing voorbij is, want het is ook live op Facebook, dus zwaai maar even naar de meesten thuis. Daar is een camera, daar is een, ja, nou prachtig. Je ziet er prachtig uit. Daarna speelt een van de bands, Baldus Drauma, nog even terug. En zat zijn hele gerust een biertje. Wie haar zuur krijgt, hier even bij het publiek. Dat zeg ik eventjes in de meesten thuis, die weten dat net. Maar je haar zuur krijgt, hebben we even een enquête houden, een liedse enquête houden. Wel even van de sale weten, wat de fuck is er met Dokkum. En laten we de resultaten even besjenen. Dat is goed. Als er wat minder locht stiert op het scherm. Van de meesten in de sale. Dus minder licht op het scherm. Even sjen. Pieltje op de side. De eerste vraag die je... Wat de fuck is er met Dokkum Tingst? Nou, dit is zo'n word cloud, zo'n tag cloud. Dus de lantaarn komt eruit. Jaap. Muzikaal DNA, Baldus Drauma. Patsy, nog een keer Baldus Drauma. Calamiteit, Klaaikluten, muzikaal muziek, very nice. Leuk daar. Esker, poer best. Ja, er stie een swear filter op. Dus ik weet net dat de meesten shit of poep screuren hebben. Maar dat kwamen dus net terug. Oké, nieuwsgierig. De lantaarn is natuurlijk een kroeg of een soort podium met een soort optredens binnen. En dan hebben we vregen, een soort multiple choice vraag. Wat is het geheim van Dokkum? En we zeggen dat het grootste part van de meesten het zijn. Het is fort van alles. Het is ver weg. Er zijn in ieder geval 6 meesten die lopen in de magische krachten van de Bonifatiusbannen. Dat is heel mooi. Er zijn 4 meesten die zijn een beetje existentialistisch. Die zeggen natuurlijk, het is gewoon tafel. Het stelt niks voor. Mooi. Dat wie de liedse enquête. Ik ben benieuwd als we daar van Jonek uitkomen. Want dat geven we uitziekje. Ik wil eigenlijk als eerste dan welkom heten onze vriend van Baldus Drauma. Ik denk dat je het beste die kant even omkennen hier op de bank. Die gaan om. Zo, hier is je microfoon. Hallo? En Sjen de Soen, peermeester bij mijn korps Skuttel ook. Jo, best. Kom maar. Ja. Heren, welkom. Goeie. Sjen, dit is de nieuwe plaat, hè? Hast ook wel ik in, Jacob? Hoe ben de reacties? Best. Super. Vertel. Ja, we gaan een pruttellovende reacties krijgen. Ik bedoel, we zijn natuurlijk ook een metalband. En dat daar houden wij aan vast. Maar dit is even een uitstapje en dat vinden pruttelmeesten heel mooi. Waarom een akoestische plaat? Ik jou hem even terug. Ik jou hem even terug. Doe jou ze net terug. Zal ik naar huis? Oké. Waarom een akoestische plaat? Tal van redenen. We hebben ooit eens een keer een akoestisch nummer spelen als uitstapje van een project. Heel veel lovende reacties op ons. Mensen zijn al, nou dan moet je misschien naar mij verder gaan. Dan kiest dat project vast. Dat is het, Hoe heette dat ook alweer? Het Frieske Kerstproject. Laten we dat maar even nemen. De hek was van je. Jawel, hè? Ja. Lovende reacties op ons. En daarna hadden we dan eens een keer bielke sieten, barbecue, maar we gedaan waren. Dan patje bier erbij en dan namen we de akoestische gitaren bij. En van het ene kamer door putten dat soort nummers kreunen. En op een gegeven moment zijn we van misschien dat we daar meer doen dan dat we nodig hebben. En zou dat eigenlijk een beetje uit een grapje gebeurd en nu te horen. Let eens even, want je thematiek is precies hetzelfde. Misschien zei ik het verkeerd, maar je bent heel botwaande met Frieske identiteit. En maar ik het zou zeggen, het echt pre-heidense of het pre-christelijke Frieske identiteit, hè? Klopt dat? Ja, in principe wel. Hè. Het is het middeleeuwse Friesland waar we jongen, hè. Benam de tiert van... jawel. Nee. De tiert van koning Redbad waar we jongen. Dat is in principe de tiert dat Friesland op zijn hechtepunt wie. Magna Fries uit Grut Frieske Rijk, van België en Denemarken komt daar. De hele Noordzeekust, Gravai. Ja, en daar is jong we. Dus dat is... Waarom? Waarom net Oefamkes? We jongen ook Oefamkes. Oh, oké. Ja, waarom? We jongen wel vooral, we jongen wel bier. Het is net alleen maar love en eer erom. We zongen alles.
Dat is jongen alles, man. Mooie Friese verhaal hier. Ja. Maar het is wel nieuwsgierig natuurlijk, want Jim, ik heb hier een kaartje. Dit is weet je al je optreden, hè? Dus wat denken ze in Frankrijk nou van het pre-christelijke Friesland? Ja, dat vinden ze wel mooi, Hagier. Ja, want even van Jim. Jim zit er steeds maar... ik chargeer misschien een liedje. Maar... Ja, nog normaal, maar aas met hem nog zo. Ja, we winnen op een gegeven moment spelen we in Parijs. Het eerste keer dat we in Parijs spelen. En dat weer mijn metal set. En toen kon nog wat noemen, dus ik kon van het volgende noemen, dat gaat voor het uitslachtje van de Franken. In het Engels, hè, dus dat kon ze verstaan. Maar ze vonden het fantastisch. Ja, iedereen razen. Ja, maar dat is, zeg maar, Jim die heathen folk, of die furious folk, zit je het zelf nemen. En je metal zit wat in de viking metal hoek, hè? Misschien, of kom je bij. Dat is op zich best een grote scene in heel Europa, hè? Ja, begint het op te komen, hè? Ja, ik zou echt zeggen, dat komt steeds meer. Ja. Waar leidt dat om? Dat mensen steeds in orengebieden in Europa waarom griepen naar hun oude identiteit. Dus echt voor de moderniteit. Nou, ik denk dat natuurlijk ook wel te maken had, maar dat we in een... in een raad komen waar alle culturen natuurlijk in wel opgaan. Hè? En dat bepaalde mensen toch ook hun eigen cultuur daarin het verliezen willen. Hè? Het is dus net die eerste een reactie van die oorzetten, maar ook van net vergeten waar wij komst. Stick to the roots. En hoe krijg je het elke keer van elkaar? Dat doe je hem heel knap, vind ik. Dat het net politiek wordt. Want je wordt politiek en identiteit, dat is compleet, die discussie is eigenlijk vervuild. Ja, omdat we willen gewoon graag muziek maken. Wij doen wat wij van genieten. En dat is feestje, muziek maken, biertje erbij. En ik bedoel, iedereen mij er een mening om best leuk en aardig. Maar wij doen wat wij doen willen en dat is muziek maken. Maar het is dus geen nationalistische muziek. Absoluut net. Maar Wim, er wel eens van ons, Joen? Nou ja, wat zullen we zeggen? Ik wil in ieder geval kwijt, want ik vind het altijd echt kut gewoon dat mensen daar hoe beginnen. Wij zeggen, het is in Elsnier waar wij komen, als wij in Ierland komen, spelen wij met prachtige Ierse mensen die ook aan hun roots vasthouden. En als wij in Frankrijk komen, dan spelen we met mensen die aan hun oude roots vasthouden. En dat is juist wat het zo mooi maakt. Ik bedoel, Nederland had Heidevalk en die had het een prutte over de Franken. En ik bedoel, wij hadden de Friesen. En dat is juist nou verbroderend. En dat is ik waar het om gaat. En helemaal net om inderdaad een politiek statement in te nemen. Tuurlijk net. Ik bedoel, wij zeggen Elsnier met Gruts gewezen op waar wij komt. En dat is juist wat het ook zo mooi maakt. En dat is ook wat juist, als wij ergens spelen, dat het bij mensen hun eigen viewer begint ook weer te banen. En dat is waar het verdoost. Ja. Dat op je merch staat, hè? Het Lever de Slaaf Big Leagues wat achter op Ja. het vesten staat. Dat is dus net alleen nog een Friese universele weerde, maar dat is voor Elsenier, hè? Ja. Elsenier die moet weer op ziek naar zijn eigen route staan. Dat draagt mij alles uit. Op al uw merch, bandmerch, hè, voor uw eer en uw heiteloon. Ja, dit Dat was kennen Frank ook al haar. Ja, dit is hoe de moderne roots, hè? Want wat betekent nou die omjouwing van Dokkum van Jim als band? Wat betekent Dokkum nou voor u als band? Het gaat om wat de fuck is er met Dokkum. Jim ben in Dokkum en omjouwing actief, natuurlijk. Ja. Al die orenbands hek. Jim toeren internationaal, misschien wel meer als bands uit Lauwert die te binnen. Dus ja, wat is nou gewoon Jutij? Het een rol spelen, die omjouwing, dat je hem succes haalt of dat je hem spelen gong binnen? Of... Ja, dat nou een rol speelt. Wij kennen wel einst alle jaar al zo'n wij hele liedse mansjes van wat we nou bijna winnen, zeg maar. Dus Draumarcus. Ja, doen we nog ja, precies. En we hebben altijd bij hem wat bleun. En als dat nou te maken had met de omkrieten werden wij blauwen. Dat kan natuurlijk wel, dat is een paar keer van Squala en een paar keer van de bands van Jertiets. Dat die zingen toen misschien nog wat liedser wie, ik weet het net. Maar er zijn een protte bands geweest, ik in Dokkum. En ik denk, wij zijn altijd steenbleun. Ik al leidt er een centrale as nou. Ik denk wel dat het onderdeel is van een soort van culturele periferie of iets dergelijks. Waarin wij toch altijd misschien wel een beetje uw eigen gong gaan ben. En ik denk dat dat ook iets is wat de orenjongens die in haar net onderdeel van een mainstream, net ergens naar luisteren of die ergens mee conformeren. Maar gewoon die eigen ding doen en oerland hele hudde wat zien hoor, Jan. Is het eigenlijk als laatste vraag, want mijn vrouw komt uit Dokkum, die ik stront eigen wie is. En als ik dan aan een oud vriendje kom, iedereen ziet wel in een subcultuur. Het lijkt het wel, dat er is wat mainstream volk, maar soort mensen stappen eruit en zie je een subcultuur op in Dokkum. Heb ik dat goed of is dat nou toevallig waar ik chin aan ben?
spietig en nou hier dit minder nevens mij. Überhaupt subculturen. Oké. Ja, denk ik. Fijn. Wij gaan naar hem luisteren. Je hebt nog een nieuwe noemer en heel onder eind nog een paar noemers meer. Dat is dus akoestisch noemer. Welke jaren we nou? Wij brengen je met nummer van Frieslands Verliezen. En dat is ook hoe de plaat heet. Hè? Dat is... De plaat is de cape, je hebt bij de merchstands, t-shirts. Denken we nou hartstikke bliksem, dit is geweldig. Ik alle orenbands haar ding te cape vanwege het commissariaat van de media. Okay. Jongens, applaus voor Baldus Droumar. Ik moet eerst mijn gitaar aanpakken, doe maar rustig. Ja. Hij leidt je onder. Culturele periferie, Marco. Ik denk we dan ook dure woorden. Het is net of zijn we niet inteelt. I am Jackson. Yes. Alright. Dit is van Frieslands Verliezen. Skimmen doemsje, rode vlammen, wij besjongen eer en rom. Litte foafa's wervers kine vertellen van dat vrije volk en van Frieslands verlenen. Bokkerman is sterker nog als uw Frieske man, rottend in de koude klaai met het geven handen. Bokkervrouw is waaier nog als uw Frieske wie. Hier zo blond als Himmeljoch en Friesland zo'n leef. Bokkergraaid is griener nog als de Frieske graaide. Het Frieske veder vreed zijn pret van de Peerske heide. Bokkerstam is heger nog als uw hege stammen. Trobbelochtig Friese val van die oude namen. Waarop in de strijd en wij besjongen eer en rom. Litte foafa's wervers kine vertellen van dat vrije volk en van Frieslands verlenen. Bokkerman is sterker nog als uw Frieske man, rottend in de koude klaai met het geven handen. Bokkervrouw is waaien nog als uw Frieske wie. Hier zo blond als Himmeljoch en Friesland zal in leef. Bokkergraaid is griener nog als de Frieske graaide. Frieske veder vreed zijn pret van de Peerske heide. Bokkerstam is heger nog als uw hege stammen. Trobbeloch de Friese val van die oude namen.
misschien vertellen van dat vrije volk en van Frieslands verlenen. Ja, dankjewel. We gaan aan deze kant even verder. Ik heb naast mij burgemeester Waanders van Dongeradiel. Welkom. Dankjewel. Wat vond je hiervan? Geweldig. Ja, nee, echt mooi. Ja, mooi hè? Ja, die jongens kunnen spelen en zingen. Hoorde je van muziek? Gaan naar festivals of... Ik houd wel van muziek. Ik moet eerlijk zeggen dat de genres die denk ik van een joen benamen op het podium wezen zullen. Dat is net het genre, weet ik vaak. Nee, dat had ik vanzelfs met leeftijd te krijgen. Maar ik ga echt wel eens Dokkum Open Air in de achtertuin en dat weer een gruk genoeg. Maar ik vind die variatie vind ik mooi. En ik vind het geweldig dat Jacco, die had mij al eens eerder benaderen. En had er zijn van, maar gewist wel dat het een hele bijzondere band in de gemeente had. En dat weer dan de Homesick, die is van de UNEC. Ik zei, nee, dat weet ik net. En de Homesick en Oren, echt bijzondere bands die er van de UNEC binnen. Die ga ik optreden bij de Admiraliteitsdagen. Hier voor het eerst een alternatief podium op de Merken. Wie een groot succes, dus ik hoop dat dat aankomend hier weer zou wezen zal. Ik vind dat echt geweldig. Ik had nooit weten dat dat zo groot werd. En bename dat zoveel jonge mensen zoveel plezier hebben aan het maatje van goede muziek. Ja, want dat weer is mijn volgende vraag. En daar heb je natuurlijk al heel mooi antwoord op, Joen. Wist je dat Dokkum zo'n goede muziek zien hier? Ik wist wel en ik weet dat als het gaat om muzikaal talent, dat in de hele gemeente Dongeradeel dat heel rom aanwezig is. Elke dorp en de stad, daar is muziek. En vanzelfs had dat echt te krijgen, denk ik toch, met de aanwezigheid van een hele goede muziekschool. Wij zijn een van de weinige gemeenten die het rond Nauta net op bezuinigen hebben. Ik hoop je echt dat dat zou bloed. Ik ga naar het hoor. Maar dat vind ik echt ontzettend belangrijk. Dat bloed, dat jonge mensen al heel, als ze jong zijn, het eltsenien, met muziek in aanraking komt. En dan zag je wel wat er uiteindelijk van wordt. Daar had het denk ik mee te krijgen. En het is echt historisch groeit. Dat muzikaal talent, dat is er. En dat gaat alle kanten uit. Dus dat gaat echt de kant uit van de metal, folk, wat we... Als het folk is wat wie krijgt hier. Dus dat gaat alle kanten. Zo volle verstaan heb ik net van je. En dat gaat benamen ik uit de veiligens of oer de veiligens van de bolwerken heen. En dat is ook echt heel belangrijk. Ik vond het heel mooi dat zijn wordt van had het met identiteit te krijgen. Ja, dat maakt het echt heel bijzonder. Maar het mooie is als die eigen identiteit en wist waarkomst ik koestert. En wist waar je komt, dan kan je dat ik u dragen. En vandaar dat ook mensen welkom hieten. Dus dat had mij de identiteit inderdaad politiek, dat met name tot blikvernauwing leidt, had het niet te krijgen. En dat is mooi en samen moeten we het ook horen. Ik wil nog heel even stiekem toch waarom naar die muziekskwallen. Want die muziekskwallen die spelen wel een hele belangrijke rol, begreep ik hieruit. Jou hebben ooit zijn Jacco zijn dat hij nog minstens 10 jaar Iepenbloer zo. Ja, wat mij onbelangrijk maakt dat echt zou wezen. Maar ik ben burgemeester, hè, dus ik ken geen politiek bedrijven. Maar weet wel dat ik dat altijd wel uitdraag. En ik in dit college, ik ben de wethouder van cultuur. Wij koesteren hier die muziekskwallen. Het is zo wichtig dat jonge mensen met muziek in aanraking komen. Op allerlei manieren. En ik stimuleerd worden om er verder wat mee te doen. En als dat nou een link had met wat wij... van een jongen, jaren, weet ik net, maar het zou best eens kennen. En dit soort dingen zet Dokkum natuurlijk wel ontzettend op elkaar. Verneem je daar ik wat van? Ja, dankzij Jacco wel. Dus ik vind het ook heel bijzonder om van de jongen te wijzen. Hè. Een burgemeester is net zo vaak op dit soort van jong, maar ik kom overal. Ik heb wel eens de kaartjes verkocht bij Dokkum Open Air. Maar dit is zo'n... Ja, wezenlijk onderdeel van het culturele leven. Ook in Uskontrein, in uw regio en in Dokkum. En dat is geweldig. Nou, hartstikke mooi. Dankjewel dat je hier even hoe vertellen woon. Wij gaan weer naar het podium. Oké. Dankjewel.
Bedankt, burgemeester. En ik maak eerlijk zeggen, ik klap even nu te squallen. Maar toen ik een Engelstalig artikel over de Homesick opstuurde hier, wie toch wel de reactie. Nou, dan moet die muziekskwal nog zien hier in Bloemen. Dus waar kan het er net maar eerst wezen? Dit is net de allereerste muzikale opleving in Dokkum. Ik heb al gezegd dat er in de 18e eeuw drie razend populaire organisten die van kerken naar kerken gingen terug heel Nederland en daar een heel soort steeds maar bandjes verwekt hebben. Die waren ook al heel populair. Maar ook in de jaren 80 wie er een soort Friese bries, maar ook een band uit Dokkum en dan hebben we archiefbeelden van Voen. Echt de jaren 80 televisie. Maar Dokkumers erin, dus als je Dokkumers binnen, misschien herkennen je hem uit de Membel. Hier even naar Sjen. Misschien wat minder licht. Ik ben benieuwd. Minder licht op de foto. Hallo jongens. Mag ik jullie wat vragen? Ja, wat gaan het mee? Ja, wel aardig. Ja? Ja hoor. Is er nog wat te beleven hier in Dokkum? Nee. Het is wel een gewoon ding om hier met z'n allen een beetje te gaan staan. Ja, dat is wel leuk. En we zijn op zoek naar een bandje, dat heet een reggae-bandje. Dat heet Brimstone Butterfly. Brimstone Butterfly. Jullie kennen het? Ja. Ja. Weten jullie waar dat zit ongeveer? Hier om de hoek. Hey, dit is het. Brimstone Butterfly. Cool. Bij meneer Boersma. Hallo, goedendag. Waarom heeft u een reggae-truitje aan? Omdat ik Sjoerd Boersma ben, manager van Brimstone Butterfly. Dat zijn we gedaan. Kom erin. Ja, we komen naar de band kijken. Prima. Zijn jullie Brimstone Butterfly? Ja. Dan zijn we goed. Dan zijn we goed. Juist, Brimstone Butterfly. Nou, heel wat oors. Ik zag dat ik zo'n appje oornsteen had, werd het scherm heel... Nou, dat doen we straks vleven. Die kindertje. Hoi, Esker. Hi. Nou wel, denk ik. Zeg nog eens wat? Hey. Ja. Ja, kijk eens aan. Esker, kende jij Brimstone Butterfly? Ja, ik Brimstone. Ik wist niet dat ze Butterfly heette, maar Brimstone wel, ja. Ja, het Butterfly is op een gegeven moment afgegaan. Esker, jij zit bij Exit Light Empire. Wie zit er naast je? Dit is Patrick Schaafstal. En dit is Ramon van der Werken. Dat is mijn vader. En dit is een vriend van mij. Ja. Ja. Maar ook wel iets meer, hè? Want Patrick, wat doe jij bij de band Exit Light Empire onder andere? Ja, dingen regelen. Ze schop onder de reet geven. Probeer ik althans. Ja, is dat nodig? Soms wel, ja. Waar ik het eigenlijk even met jullie over wil hebben, is iets wat ik eerst even wil laten zien. Dat is namelijk die bijzondere ruimte waar jullie... Welkom in het zonnige Dokkum bij Stichting Calamiteit. Kom binnen. Dit is de woonkamer waar tussen de repetities door lekker gegeten wordt, maar vooral ook veel goede gesprekken plaatsvinden. We staan in het pand van Stichting Calamiteit en hier worden onder andere veel kunstprojecten uitgevoerd. Er zijn oefenruimtes, beneden is een werkplaats waar geschilderd wordt. Dit is de repetitieruimte. Hier repeteren onder andere bands als Yuka Yuko, The Homesick, maar ook Exit Light Empire. Oh, wat? De reden waarom ik hier zit is voornamelijk omdat in Leeuwarden gewoon redelijk moeilijk is om een plek te vinden. Vooral, ik ben op zoek naar een studioruimte. En eigenlijk bouwt deze plek zich een soort van aan. En het is een hele sociale plek, weet je wel. En ik denk dat die mist bijvoorbeeld in Leeuwarden. Er is wel een neushoorn, maar toch... En daar zullen ook wel dit soort dingen gebeuren. Maar dit is nog vrijer. Dit is de studio die we aan het bouwen zijn. Achter mij, dat wordt de oefenruimte waar bands gaan spelen live. En in die andere ruimte waar jij nu in staat, dat is de plek waar de studioapparatuur komt te staan. Het is een broedplek voor creativiteit. Of het nou muziek is, vormgeving. Sowieso word je constant geprikkeld door alle kunst die je hier tegenkomt. De eigen wijsheid. En dat vind ik het bijzonder. Ramon, mag ik die Ramon eerst wat vragen? Ramon, het stond ook al net in die wordcloud, hè? Calamiteit.
dat is van jouw hand, hè? Het pand, eigenlijk. Dat is opgericht in 1981. Ja. Daarvoor hadden we een grafisch atelier in de Parksteeg. Daar hebben we nog een tijd gezeten. Een drukker, ook Dokkum. Ja. En daar hebben we een drukkerij gehad. Hebben we voor allerlei mensen kunstboekjes gemaakt, voor kunstenaars enzovoort. Dat was ons eigenlijk idee dat we een soort onafhankelijke pers, een onafhankelijke pers zou kunnen vormen. En toen Calamiteit. En wat was zeg maar de eerste reden waarom het opgericht was? Was dat gelijk muziek? Nee, dat was beeldende kunst en dan met name drukwerk, boekjes, Ja. kunstboeken. Dat we onze eigen drukkerij hadden, dat we konden maken wat we wilden. En we zijn begonnen met een soort inschrijving waar mensen konden inschrijven om een serie. Dat was toen ook de Enschedeze school. Hè. Dat was ons voorbeeld. Hè. Dus er werd iedere maand of zo, of iedere half jaar kwam er een soort uitgave van een kunstenaar die iets helemaal gemaakt had zoals hij het zelf wilde hebben. Ja. Dat zijn we ook gaan doen en nou ja, zo is het begonnen. Ja, en jullie werken daar, maar wonen daar ook, hè? Ja. Ja. En ik heb begrepen, het is eigenlijk nog eigenlijk officieus is nog een kraakpand, toch? Helemaal niet. Nee, het is gewoon van Stichting Calamiteit. Oh, oké, goed. Het is gewoon gekocht. Mooi. En betaald. Waarom vind je het belangrijk dat er zo'n plek is? Ook voor jou als kunstenaar, maar ook voor anderen? Nou, dat heb ik altijd zelf het gevoel gehad van... je moet gewoon een plek hebben waar je onafhankelijk kan wachten, liggen, niks doen en ook weer aan het werk gaan. Dat is ontzettend belangrijk. Waarom is dat wachten en liggen en niks doen zo belangrijk? Nou ja, omdat het gewoon een onderdeel vormt van het hele proces. Je kunt niet alleen maar werken. Je moet ook gewoon een tijdje gewoon kunnen inzakken. Of iets nieuws gaan opstarten. En dan moet het niet zo zijn dat er dan een partij komt die zegt... ja, nee, nou moet je weg. Jullie doen niks, kost te veel geld. Precies. Ja. Ja. En dus niks doen is belangrijk. Niks doen is ook belangrijk. Hoe zit het met... heb jij invloed gehad op hoe bijvoorbeeld nu deze kids... zeg maar echt autonoom te werk gaan en echt hun eigen ding doen? Wel, want ik heb dus zeg maar de studio zoals die nu gebouwd wordt, dat was eerst klein. Dat heb ik, even kijken, 10 jaar geleden gebouwd. Kleiner. Voor ons een kleiner bandje waren wij gewoon zelf aan het spelen. En dat vond ik gewoon leuk. En ja, dan worden zij groter en dan gaan ze muziek maken. Oh, gaan jullie muziek maken? Goed. Nou ja, en dan groeit het. Er komen er opeens meer jongens over de vloer. Jaap en vrienden. En die knappen eruit. Hè? Het wordt te klein. Ja. Nou ja, dan moet er een stuk ingeleverd worden. En dat kon ook, want we hadden eerst daar een ontwerpstudio. Grafisch ontwerp en van allerlei dingen maakten we daar. We hebben ook nog een cd gemaakt. Of nee, de Virtual Pilger van Gerrit en Tilly. Daar heeft hij nog aan meegewerkt. Mooi, daar komen we nog straks op. Mannen maar van dat was dan software. Ja. Hè? Maar in ieder geval... opeens bloeide het op. Ja. Zomaar, opeens kwam het. Ja. Ben je trots? Ja, ik vind het leuk. Nou, dat is mooi. Ik vind het Patrick, jij komt uit de hardcore scene in Hallingen. Dat zou je nu niet meer zeggen, want je hebt aardig wat haar erbij en zo. Ja. En geen korte broek aan. Toen ook. En dan hebben we het over hardcore, dus niet hardcore dance. Ook voor mensen thuis hebben we het over hardcore punk. Ja. Een heel ander soort scene, zeker in Hallingen. Absoluut. Nu kom je, zeg maar, wel misschien dag en nacht verschil van gespierde jongens... die heel recht door zee zijn. We waren toen niet gespierd, hoor. Nee, toen niet? Meer dik. Nee. Ja. Maar nu toch echt wel, zeg maar, bijna een soort sexische sfeer. Hoe is dat voor jou? Hoe dat toen was, bedoel je? Ja, die overgang van die hardcore scene. Nou, dat ging heel natuurlijk. Ik bedoel, ik kwam in aanraking mee omdat mijn broers in die scene zaten. Ik was veel jonger en er werd een gitaar in mijn handen gedrukt en ik ging spelen. En ik kon dat ook nog. En ik speelde samen met die andere jongens die al samen een hardcore band hadden. Dus ik heb niet eens gekozen van ik wil hardcore maken. Het was gewoon, jij speelt gitaar, jij speelt het heel goed na. En wij willen dat eigenlijk ook wel. Dus zo ben ik daar ingerold. En uiteindelijk ben ik ouder geworden en ben ik allemaal andere genres gaan luisteren natuurlijk. En, wat is voor jou kenmerkend van de scene nu in Dokkum als je het als soort van buitenstaander bekijkt? Nou ja, en dat vind ik dus dat Calamiteit daar wel in bijdraagt, enigszins. Maar, en ik denk dat dat in Hallingen voor ons hetzelfde was. We hadden gewoon een plek nodig waar we gewoon ons gang konden gaan. En
Als ik bij hun thuis ben, dan zie ik die jongens ook ineens voorbij lopen. Die zijn er dan gewoon. Ik bedoel, Die jongens, even mensen zitten de jongens van de Home Circle. ja, en Elias en ja, bijvoorbeeld, of korfbal. En terwijl zij in de huiskamer zitten, hele luide muziek, zeg maar, wat je daar ook hoort. Ik bedoel, mijn ouders waren redelijk tolerant, maar dat is toch anders, snap je? Het is wel zeer tolerant. Ja. Jullie zijn best ambitieus. Je went eraan, hoor. Ja. Oké, je went eraan, ja. Ik heb in Battenverdorp gewoond, al met die vliegtuigen, daar wende je ook aan. Oh, kijk. Heel goed. Maar Patrick, wat is de ambitie voor jou voor dit pand? Even kort. Ik wil het heel graag een soort van professionaliseren. En dat we in ieder geval de dingen die we maken nog hoger niveau tillen, als het ware. Weet je wel? Dus bijvoorbeeld, je ziet die ruimte daar. Die jongens staan in de vrieskou te spelen, want er is geen verwarming. Dat zie je niet, maar daar is geen verwarming. Dus bijvoorbeeld, nu kun je al bijna niks meer omdat het koud wordt. Dus we zijn een cv aan het installeren. Dat soort dingen, zodat ze ook in de winter kunnen spelen. Een tweede leven. Heel simpel eigenlijk. Ja. Esker, jij bent daarin opgegroeid. Ja, klopt. Dus ja, je weet niet beter, zeg maar. Nee. Dus voor jou is het allemaal heel natuurlijk. Maar vind je het ook nog wel bijzonder? Lastig. Ja, natuurlijk. Ja, maar ik vind het bijzonder omdat ik van buiten hoor dat het bijzonder is. Zeg maar. Voor mij was het natuurlijk, zoals je zei, op een gegeven moment weende eraan. Ik woon er sinds mijn 5e. En dan, ik weet niet, ik wist gewoon niet echt anders of zo. Dat er gewoon ook steeds mensen, bijvoorbeeld vrienden van Ramon, die komen binnen en dan gaan ze allemaal dingen doen met kunst en zo. Dus voor mij was dat altijd heel normaal. Maar toen dit zeg maar een beetje opkwam toen merk je opeens wel dat het echt iets wel iets heel gaafs is eigenlijk. Zou je het nog anders willen? Zou je bijvoorbeeld in een hele strakke studio met designstoeltjes en tijden wanneer je wel en niet mag binnenkomen, koelkastje met een prijslijst ernaast? Nou ja, dat heeft natuurlijk een zeker voordeel. En dat is zeg maar dat je je tijd heel erg gaat benutten. Wat nu niet altijd helemaal gebeurt, zeg maar. Ja? Dat is dat niks doen, hè? Ja. Dat is het niks doen, ja, klopt. Maar soms gaat het ook te ver, zeg maar. Daar ben ik natuurlijk heel erg in opgegroeid natuurlijk. Maar ik weet niet. Eigenlijk liever niet. Met die designstoeltjes en zo. Ik hou zo niet zo van designstoeltjes. Dus dat is... kijk, goed. Nou, gelukkig, ik zie geen enkel designstoeltje in de buurt. Dus nee, dat fijn. betreft heel goed. We gaan naar jullie luisteren. Wat gaan jullie voor ons spelen? We gaan Circuitry spelen van onze laatste EP. Dat is het laatste nummer. Exit Light Empire. Applaus, alstublieft. Test, hallo. Finish my story, or even a sentence on the loud shall in my head, making it to be my bed for summer. Talking
Ja, de homesick. What the fuck is er nog aan in Dokkum? Nou, alle kappers zijn failliet in Dokkum, volgens mij. Wel mooi trouwens, hè? Ja, hij staat hem. Goed, dames en heren. Ik wil het even met hem hebben over de Foo Fighters. Ja, die band. En dan net door het feit dat van de week bekend wordt dat ze op Pinkpop spelen, want dat is natuurlijk bijzonder oninteressant als haatact. Maar wel over een project dat ze in Iris wat lien dien hebben. En dat project dat heet Sonic Highways. En voor wat het net weet, Sonic Highways is lieke eenvoudig als briljant. De band heeft 8 Amerikaanse steden bezocht. En in die steden de muziekgeschiedenis optekenen. En dat levert 8 filmen, portretten op, interviews met artiesten nu staan stad. Van blues, country en western, noemt mij de punk en de hip-hop. En op het eind van zijn oude leven speelt het de Foo Fighters dan een noemer dat alle indrukken van zo'n peteer en zo'n bezitten in Oederbracht binnen. En dat speel je heel mij net hoog, maar ja, het wie hun feestje. Mijn idee is lieke eenvoudig als briljant. Maakt je nou zo'n serie van de muziek in vanzelfs alle Friese steden. De verhalen, de muzikanten, de zelen en de platenzaken, dat soort zaken. En daar moeten we eerst wel even een historische ingreep van natuurlijk. Want we verlitten dat hele principe van die oude sterren toch. Want dat reetrieden, daar komt er toch nooit meer van. En in Hielpen moet toch ik muziek maken. Dus dat scheelt weer. En het heeft dat als belangrijk bijkomend voordeel. Dat we plakken als Drachten en het Jereveen mij pikken kennen. Op zijn eigen tournee oer die Sonic Highway. Die als werktitel voorlopig het de Sonic Betonreed. Tenzij dat te heavy metal-achtig is. Nou ja, ik heb nog wel even een word cloud op loslitten. Die tour die begint natuurlijk in Liao. Het werkt als het reetrieden zelf. Van de beatgroepen in Amicitia. Via de hippie van Hippo naar de zelen van Asterix en Neushoorn. En dan gaan we natuurlijk praten met man als Wobbe van Seijen en Harry Muis. En die man van Neushoorn, maar zijn oud-testamentisch but. Wie er ook weer? Iedereen is hem al vergeten. Jan-Pier Brandt, dank u wel. Out of sight, out of mind. Zeg ik. Dat brengt mij natuurlijk ik naar Snits. Daar heb je, en dan hing je, nou, dan heb je nog altijd het bolwerk. De jouwe, maar we praten met Jan ten Boom, natuurlijk een belangrijke man. En Burgum, Wartrok en de Harkema en Droege Hammers Witse van Strawelte en alles wat terwij op der achterwij kwam. En vooruit lieten we, ja, zonder gek heet Jacob Haagsma nog even interviewen, want ik liet we even een veer in de reet van die Zuidwesthoekse steken, want er is de minste volle popjournalisten die het, nevens mij al meer dan 24 jaar enkel en alleenig, vrijwel alleenig, op popmuziek schreeuwen. Dat is Jacob Haarsma, die verdient ik wel eens een applausje. Hij wordt Haarsma pensioen. Maar goed, de Sonic Betonreed dus, dat is de werktitel natuurlijk. Ja, en dan is de laatste vraag natuurlijk, waar maakt Sox Baitsi? Ja, het maakt iemand die journalist en Fries is. Sorry Jacob, het maakt iemand die in de muziek zit. Iemand die Sox bedenken en uit vieren ken. Iemand mij een zekere leeftijd, maar ik ben net al te oud. Laten we daar nog maar even over nadenken. Ik ben Erik Enema. Een fijne joe nog. Yes, dankjewel Erik. Nou, waar zou daar nou voor op het erga? Als je vorige week hier weer de mediewiet, weer een t-shirt met gotische letters THC. Nou is dit t-shirt de cape, Dokkum. Peter Seibenga zei, ja, dat lijkt nice Bursum. Dus het meesten zei ze, ik vind het een mooi shirt, ik wil ik in haar. Dat kan. Dus Harold Timmersmaier van de Safe-drukkerij, die maakt die gewoon even op de Facebookpagina van us Iepen Up even een berichtje sturen. Hey, ik wil zo'n shirt. Kost wel centen, zelfs. Maar dan kist er in krijgen. Safe-drukte shirts. Hartstikke mooi. Marianne, waar haast ook Biddy? Ja, heel mooi shirt. Ik heb Koen ter Heegde bij me. Koen, we doen het even in het Hollands, want Koen komt uit Rotterdam. Koen, vertel eens even. Wie ben je en wat doe je? Ik ben Koen ter Heegde. Ik woon in Rotterdam. Ik kom oorspronkelijk niet uit Rotterdam. Ik ben ook niet echt een Hollander. Ik kom uit Enschede. Oorspronkelijk. Heel lang in Groningen gewoond, dat wel. Dus het noorden is mij. En ik heb een label, Subroutine, samen met een vriend van mij, Niek. En met dat label hebben we onder andere de Homesick uitgebracht en een heleboel andere bands. De Homesick, uit Dokkum. In Rotterdam. Vertel me meer. Ik denk de eerste keer dat ik ze zag was in juni 2014. Toen ze hier in de Romein speelden op die kleine prijs van Friesland. En toen was ik met wat pressie in de jury gestapt. Want ik hou eigenlijk niet zo van wedstrijdjes over muziek. Maar onder andere Sjoerd Bootsma had gezegd dat we dan biertjes naar de hand gingen drinken. Dus dan leek het me wel heel gezellig. En toen speelde de Homesick en die hebben toen gewonnen.
ook wel, daar heb ik me wel echt behoorlijk hard voor gemaakt die avond. En 2 weken later dacht ik misschien toch nog even checken of ik niet te lam was bij die wedstrijd. Dus toen heb ik ze in Groningen gevraagd om met Rats on Refs te spelen in de O'Kelly's. Waar we heel vaak showtjes doen met Subroutine. En ja, vanaf daar is het balletje vanuit ons gaan rollen, zeg maar. Toen hebben we gewoon, en nu werken we nog steeds samen met de Homesick. Wat maakt ze zo bijzonder? Een soort van tegendraadsheid, denk ik. Maar dat is een cliché wat vanavond al wel vaker is gevallen. Ik bedoel, kijk, ik kom zelf uit Enschede. Niek, mijn compaan bij Subroutine, komt uit Ter Apel. En we hebben eigenlijk over de jaren heen bands uit heel veel perifere hoeken weggehaald. Ik vind het wel iets tofs hebben, ja. En met de Homesick is het zo dat dat muzikaal ook nog bijzonder onderbouwd is. Dat is wel prettig. Dat is zeker prettig, zeker als je een label hebt. Wat verwacht je van de jongens van de Homesick? Of ze vooral ook internationaal potentie hebben. Wat zit erin? Ja, dit is niet The Voice of Holland. Hè. Kijk, ik heb zelf een rol gespeeld bij het boeken van hun recente tour in Centraal- en Oost-Europa. Waar ze echt in 20 dagen door 14 landen gingen. En ja, kijk, wat is potentie? Kijk, de band werkt heel hard. De band is heel gedisciplineerd bezig met waar zij willen zijn en welke kansen op willen. Ja, en nu komt er dan uit, nou, wat ik zeg, juni 2014. Het is nu 2017 en in 2018 gaan ze naar South by Southwest in Texas. Dus Texas? In Texas, ja. Dus dat is dan wel weer een heel tof nieuwe horizon om naartoe te gaan. Oh, dat is wel echt heel vet. Amerika is wel echt internationaal. Echt. Ja, ik denk, ja, natuurlijk is het te gek voor die gasten om te gaan. En hopelijk kan ik er zelf ook bij zijn, dat weet ik nog niet. Maar kijk, ik vind het zelf ook te gek dat zij 3 weken geleden in Belgrado voor 150 extreem wilde kids spelen in een soort van huiskamersessie. En dat het echt vanaf nummer 1 ook helemaal los gaat. Dat was ook te gek. Super vet. Ik geloof dat wij verder gaan naar... We gaan hier weer verder. Hier Jacco? ben ik. Koen, bedankt. Ik zou echt gewoon naar Austin gaan, hoor. Boek die ticket gewoon, ga mee, man. Kom op. Extra? Ja, Peter ging al, zei hij. Dus dit is Peter Dijks, de manager van de Homesick. Ja, die heeft de Airbnb al uitgezocht. We gaan even toch internationaal. Ik ga toch even internationaal. Want ik ben naar Rotterdam-West en ik praat met journalist, wetenschapper, algehele dwarskop, Richard James Foster. En ik heb hem wat vragen gesteld. Dus als er wat minder lacht mij op het scherm, dan zien we er even. What the fuck is up with Dockham? I think it's because people have to make their own entertainment. It's like Julian Cope once said, you can't beat your brain for entertainment. Dockham is indicative of a wider trend in music at present, and that is the fact that we're so connected on one level. We can go anywhere on the phone, effectively. You can use your phone or your laptop to do what you want. And it doesn't mean you have to be in a place like Rotterdam or Amsterdam or London or what have you to actually do things. The Netherlands has a tradition of provincial international in that it talks about, you say where you're from, you'd say, oh yeah, I'm from Lisse or I'm from Leiden, and then you'd never say you're Dutch. This level of being from your locality and then being from the world is actually quite prevalent in the Netherlands, I think. Say the Homesick, and Yuko Yuko, they're international bands. I mean, like, isn't it? Elias is like massive in Mexico or something really strange for Yuko Yuko. And he's never been. I don't think he'll ever go. They've actually made the press and people and their fans work at creating mythology around them. I mean, the Homesick have done fuck all, really, in terms of... They've made daft videos and they've just had a joke, but I can't really think of many bands that do that, to be honest with you. They give you... They're energy givers. They give you energy. The more that they go and do crap basements in Sweden, and the more that they go and play Russia, and the more that they go and, lose loads of money by playing 3 gigs in New York, then they will become a good band, and then they will they will get somewhere. I think the danger of it all is sticking around in the Benelux. I know people will pick up on it. I tell you now, they will. I can't imagine a band like that being ignored, really. Ja, de meaning van Richard James Foster, nou ja, die jongens ben nog zo vaak neemt. Dus ik vind het hartstikke vervelend wordt. Maar ja, ze ben je wel. Alle treien.
Dames en heren, de Homesick is de volgende gasten. Hoi, ja. Welkom, hoi. Ja, goed. Welkom, Jim. Hoi. Alles goed? Mooi. Jongens, hoe is het? Goed. Best. Mooi. Jim, Koen zei het al een beetje. Jim bent op een griezelig lange tourwest. Hoeveel dagen, hoeveel landen? Als ik Koen Leeuwen had, 20 dagen. 14 landen. Wie tof? Ja, wie superleuk. Toch? Ja, prima. Goed te doen. Zeker. Wie dit Jim langste tour op nota? Ja, absoluut. En moet u eens voorstellen, want Jim, ondanks dat iedereen het hoe Jim had, Jim heeft nog hij de luxe van een chauffeur en et cetera, alles, of hij hem alles zelf dienen? Nou, Wien Gloedsman mij. Die is hier Joen helaas net. En voor de rest gewoon met z'n draaien. En Koen wie zondag, mij Peter kwam 2 shows binnenvliegen. En Peter is de manager. Koen, hij krijgt jet. En ja, dat ongeveer. Want had ik even sjug, ik ga hier even een kaartje maken. Dit is ontnota wat Jim on lam al je die in haar. Ja, dat klopt, denk ik. Nou, dat is toch best heel knap. Ja, voor mij klopt dat Lietse eiland in de Middellandse Zee net, of wel? Ja, dat is Corsica, dat je hebt bij Frankrijk. Oh ja. Nee, waar ik toevallig... Oh ja, nou joh. Grutloan. Middelbare school is Langlien. Ja. De HAVO, Dockinga College. Fjouwrieline, hè? Ja. Ja, waar ik in Italië spelen trouwens. Oh, wow. Ja. Wat voor een dikke Koen. Ik heb me die check, jongen. Maar dat wil je met Yuko. Oh, met Yuko. Nou, ja, het kaartje klopt wel. Fantastisch, jongens. Het gietje dus oer van, what the fuck is happening in Dokkum. Dus, ik vreeg die maar even, Jaap. What the fuck is er gewoon in Dokkum op stuit? November, ik weet net hoeveelste, Sinterklaas, landelijke intocht. Op televisie, ik ben al een meisje in. Ja, voor de rest. Nou, er wist zo'n beetje natuurlijk weg naar Vreegje. Ja, absoluut. Hoe kan het nou dat... Want Balders hebben die het hele oren muziekmeidje als Jim natuurlijk. Ja. Maar die ek steeds internationaler spelen. Bands die het heel eigen wiers binnen. Tinkst er überhaupt toen hij van, goh, hoe is dat kaam? Of wordt het vooral van boeten op die plak door meest als mij? Van, wat is er nou eens met Dokkum? Ja, ik denk ja, dat waren voornamelijk op zich. Want ik ben net ken die jongens van Balders... Toen ik tof wie ik wel bij Angel en Satus toen al en zeg maar ik ken die jongens wel, maar zeg maar het is net dat dat er een scene is of zo of iets waar we al hier iets raars doen willen of zo. Maar het komt best wel, ja, ik weet het net. Speelt het calamiteiten een rol in? Nou ja, daar repeteren we natuurlijk en ja, dat is echt handig. Eigenlijk is het een hele mooie conclusie. Eigenlijk hier alleen een beetje bij hem los. Wat wij zou je zo druk om uitje. Ja, in principe wel. Ja. Ja, wat was de vraag? Nou, de vraag was: wat is er nou eigenlijk met Dokkum dat daar nu zoveel gebeurt? Oh. Of is het gewoon toevallig dat jullie gewoon hele goede muzikanten zijn en het gelukt is? Ja, dat had ook kunnen zijn dat we uit Bolzwart kwamen. En hadden we het nu de hele avond over Bolzwart. Maar het is niet zo, toch? Nee. Ik denk toch toeval. Ik bedoel, deze bands, wij maken toch allemaal hele andere muziek. Even over die tour. Jullie zijn in Servië geweest. Daar is de Servische televisie ook langs geweest. En dan gaat het even net iets anders dan dat het in veel plekken in Nederland gaat. Homesick, and the name, yeah. Jaap, Elias en Erik. Kind of the vibe of these countries like Serbia, this kind of venue, it doesn't exist in the Netherlands. Like it's all like more big venues and like more controlled, and it can be fun as well. It's just different. Televisie Serbski. Dat was, leek me
een huiskamer die aan het eind van de avond er heel anders bij, heel oors bij als aan het begin van de jong. Klopt dat? Ja, vooral heel rokerig. Oké, iedereen smokte er Ze nog. roken er allemaal binnen, ja. Ja. En iedereen liep me ook wel aardig vrolijk. Is het leuk om, tenminste die dames lieken me heel vrolijk, de cameraman, ik trouwens, die dat filmen. Hoe is dat om op al die verschillende plekken van podium en huiskamers en wherever maar te spelen? Ja, ik denk dat het voor ons best wel grappig om te zien dat we in Ojalon kwamen, we hebben eigenlijk niet van al wisten en we hebben nooit West bin en waar ik net het idee hier dat meesten nu zijn muziek kunnen. Dus het was heel cool om te zien dat er gewoon heel veel lui naar die show staan en echt enthousiast zijn. Sommige plakken met kamers zijn meestal van er spelen nooit bands hier en meeste toerende bands uit Amerika of uit West-Europa die gaan meestal net verder dan Oostenrijk of Duitsland of zo. Het is voornamelijk West-Europa en voornamelijk Engeland waar bands vaak spelen. Dus dat was gewoon een hele coole ervaring om daar te komen. En dan, ik begin haast net echt verwachtingen of zo. Dat denk van, niemand kent hier, dus waarschijnlijk spelen we gewoon in lege zaal. En, dus dat weer wel heel positief al, ja. Toch is het zo dat er een soort mensen binnen die zeggen, je maatje verrekte goede muziek, je optredens ben ik heel goed. Dank u wel. Praktiseer er wel eens hoe van, wauw, we hebben hier echt wat te pakken. En wat willen we nog meer? Nee, net zo bewust, denk ik. Ja, nou ja, ik ben net... Ik ben wel... ik ben net zoals het beschreeuwd, maar ik weet het net. Maar je verneemt toch wel dat meesten je hem gewoon... in de derde Servie ging het goed, meestal voelt het mooi. Je bent in de Londen West, heb je een hele goede show weer. Ik bedoel, die feedback krijg je natuurlijk ook. Ik bedoel, Peter Sim er wel net stil horen, Koen waarschijnlijk wel net. Of maakt het net zo volle indruk? Ja, ik vind het superleuk en ik vind het heel cool om voor een volle sale te staan, maar net echt dat ik er verder hoe naar denk dan dat. Ja, ik hoop gewoon heel graag waarom te gaan naar al die landen en dan misschien dan een groter optreden spelen of meer platen verkeerpje of. Je bent muzikant, je was gewoon spelen en muziekmaatje. Ja, precies. Ja. Oké, dus dat zei al, ja. Dus eigenlijk had Richard wel een beetje gelijk, je hem klooien maar wat aan, met video's en wat dat betreft. Nou ja, zo zou ik het net omschreeuwen. Oké. Dat wel echt is best. Ja, nee, maar je doet wel heel best en je werkt heel hard, maar wat hij zei, de pers en de mensen om hun hinnen, maatje ik mij de mythe. Daar zit dus wel wat in. Ja, nou ja, de merkt gewoon heel gauw dat meesten er iets heel... kijk, zoals Sanjoentje, hier de al maar de jongens van Balders krijgt, dat zeg maar... Dat het een beetje een soort van fantasiewereld, dat dokum of zo. Terwijl, ja, in de werkelijkheid is het is gewoon heel gewoon. En met ook gewoon dingen die we leuk vinden. En het is, ja... Dat bijvoorbeeld de muziekmeidje en Was er mijn kist is eigenlijk iets verschillends, zeg maar. Hoe bedoel je dat? Zeg maar, het is een soort van artistiek proces, wat voor muziek als meidje. En dan is er nog een soort van, bijvoorbeeld waar Peter en Koen is mee helpen, management en label. En daar is dan steeds maar optredens mee krijgen. Dus dat zit eigenlijk los van elkaar. En wat is voor die zelf het wichtigste? De muziek zelf maatje. En voor ze optreden. En natuurlijk vinden we dat optreden in Boeteland ook... dat is gewoon iets wat ons echt aanspreekt. En wat we graag doen. Maar dat had geen invloed op het maatje van de muziek. Ja. Wanneer is de nieuwe plaat klaar, jongens? Geen idee. Aha. We hebben nog maar 3 nieuwe nummers gemaakt in een jaar of zo. Dus, want je hem hier een beetje druk. Ja, nee, daarom heeft Richard ook helemaal gelijk. Hij moet harder werken. Yuko Yuko, gaan we daar nog wat van horen? Daar mag ik niks over zeggen. Oh, jawel. Ja, nee, er komen nieuwe nummers aan. Wordt helemaal anders. Niks meer elektronisch. Oké. Allemaal akoestisch. Ja. Oké. En alweer akoestisch, liek als de Balders man. En dan heb ik nog een andere orenentiteit. Wij stonden in zijn korfbal, die ik volgens mij in Calamiteit oefenen. Ja, verschilt, omdat iedereen werd een beetje verspreid. Dus ik denk net dat we nou, omdat we repeteren vaak in Calamiteit, omdat het gewoon een hele relaxed plak is, maar net. Goed, we gaan dus nog volle meer van je meer. Nou, wie het zou, maar ik eerlijk zeggen, dat zeg ik in de aankondiging, zijn we Jaap van der Velde van de Homesick. Want iedereen bel je. Nee, Elias is er net, Erik is er net, nee, Kin net. Maar nou ben je toch alle treien. Ja. Hoe jammer zou het wezen als we je net jaren kennen van bijvoorbeeld het publiek, toch? Ja! Nee hoor. Nee. Dus
Als ik je hem nou even vat blok zet en zoen je hem onder een, je let er nog even op de instrumenten van bijvoorbeeld Exit Light, noem ik het wel wollen. Wat zei je hem dan? Nee, maar wel een DJ-set dan. Oh, fantastisch. Nou, zo van Tiesto-achtig iets. Een Tiesto-achtig iets, ja. Oké. Nou ja, goed. Helaas jongens, we hebben bezocht. Ja. Fantastisch applaus voor de man van de Homesick. Dank wel, Jacco. Nou gaan we even naar die tafel daar. Want we hebben een uitsluitende act die nog live spelen. Peter en Sietse van het Dokkum lokaaltje. Hoi! Zitten daar. Peter, doe elke keer als ik de Homesick zag, stiest jou extier voor aan. Waarom? Nou, dat is puur toeval. Aha. Nee hoor, nee. Het is sowieso, als ik ergens ben en ik vind de bands leuk, dan steen ik vooraan. Maar volgens mij heeft er wel een bijzondere voorliefde voor de Homesick. Ik heb een absolute liefde voor de Homesick, ja. Dat is waarom? Daar kiest hele grote woorden over bedenken, maar doet wij eigenlijk voor de eerste keer weer voor het volkstienen, na 28 hier op het Fries Festival van 2014 Wokleeuwen. Toen wien we wat zenuwachtig rond opbouwen, want er kwamen vandaag 300 man die kwamen te zien of al die oude kerels het nog een beetje kon. En toen schoot er een vrije jonge jongen naar voren. Die zei van, wij zijn van de Homesick en wij willen eigenlijk een beetje doen wat jullie doen. En dat vond ik zo geweldig. Ik zei, nou, dan ga ik straks even opletten, want ze speelden in dezelfde cel. En toen begonnen ze te spelen en toen dacht ik van, ja, perfect, want ze doen hier en dan net wat wij doen. Ze doen iets heel oors. Alleen ze doen het vanuit dezelfde mentaliteit. En dat herkennen wij. En welke mentaliteit is dat? Dat is heel moeilijk uit te lezen, maar het is eigenlijk wat ik een beetje uit het interview komt. Wij staan er alle jaar een beetje omheen. Liek als die prachtige scène van Koten en de Bie met de staking van... En voelt het kloten, staken! En staken is wel leuk om te doen. En zag ik in de interviews met de Homesick net als mij ook. Van, is het allemaal heel belangrijk? Nou nee, we maken muziek. En dat betekent dus dat ik denk dat een overeenkomst is, wij het altijd heel erg bot bij uzelf houden. Wij binnen het verschrikkelijk eens met elkaar als het Dokkum lokaaltje, wat het Dokkum lokaaltje wezen mat en hoe het klinken mat. En ik denk dat de grote overeenkomst is met de man van de Homesick, van die hebben met elkaar, zonder dat ze dan ook heel lang over hoeven te lullen, een oorspraak over wat de Homesick wezen mat. En wat de rest ervan vindt is mooi mijn om. En is dat een soort autonomiteit die Jim Eck hier in de jaren 80 en nou eigenlijk nog steeds? Ja, ik vind toch wel dat de overeenkomst er een beetje zit. Ik krijg ook even met Ramon praten van Calamiteit. Het is letterlijk romtes. En soms ben dat alleen de geestelijke romtes. Van dat is gewoon een soort geestelijke romte voor die zelfs vielen, van dit wordt meidje voor de komende tijd. Maar het is extra van dat alle verhalen van Exit Light Empire en korfbal en die heel handel meer. Ja, dat daar dus een plak is. Wees dus in die je net alleen een speelkist, maar echt een tijdje lam lullen. Gewoon even helemaal geen flikker doen en vandaag geen zin. Dat is precies. Wij hebben eigenlijk op het Stedelijk Gymnasium door de Stiets in Ljouwert. En hier daarna zij ze hier oordien om u te vinden wat we eigenlijk winnen. En daar kregen we de romte van. Want je stapt een vrede middag stapte je naar de oude rector, Dr. W. Walter Boer. En zei van, we willen graag van het weekend repeteren, meneer Walter Boer. Nou goed jongens, hier is de sleutel. Kom er maar eens om. Dat is echt ongelooflijk. En als we dan dus op sneuntemiddie echt nog de volle herrie maken hier, zodat er vanuit de E-buurt in Ljouwer telefoontjes naar Walter Boer op het rooster werd van, die jongens maken weer herrie. Dan zei hij, ja, ik praat maandag wel even met ze. Geweldig natuurlijk. Ja, eigenlijk dus zie je hier extra zo'n vrijplak. Ja. In Jimtie, het wat Wiederek praat van de Friese Bries. Hebben we nou wat er rond Dokkum om gebeurt, een soort nieuwe Friese Bries? Ik denk dat je, dat kist wel zezen en ik denk net dat je er de bands volle eer mee. Wie doet er steeds? We vonden het echt wel mooi dat vehikel van de Friese Bries de doet er steeds wie. Maar Weekend en Waikiki en de Visitor en het lokaaltje en Koberschaat naar Appelscha hier net bot met elkaar te meidje. Behalve dat ze in die gebruik maken van die, in alle geval die geestelijke romte die er weer om gewoon de band te wijzen en in heel Nederland te spelen. Dat wie doen ongeveer het contour. Ja, dus de mythe, Richard James Foster zei nog steeds, wij mij elkaar, maar je eigenlijk als fans en pers de mythe om je heen. Loos daar wel dat er een soort energie tussen hen ja, nee, dat is echt wel een mythe. Dat vind ik mooi. Hè. Ik vind het echt prachtig. Wie en mij de Homesick en de Ex hebben spelen in Utrecht op een festival wat organiseerd was door Albert Faber uit Dokkum. Vroeger. En die het nou in Utrecht, het Darth Faber blog
leidt. En die hier is de vregen. En die een heel leuk stukje schreeuwen. Dat wij de eerste band vinden. Waarvan hij dus de emotie kreeg van... hey, zo kan het dus ook. En het is wel heel... Wij vonden zelfs op het gymnasium, Sietse, Frits en ik het heel geweldig de hele tijd in die nieuwe jeugdperiode bands in te komen die alleen maar vrijheid uitademen. En denken we, oh jezus, dat kan dus ook. En zo kun je het dus ook. Weet je, het eerste optreden van Kukel met Björk van 16 jaar oud op het Pandora Festival in Rotterdam. Dat je kan dus gewoon uit IJsland komen en een waanzinnig goede band zijn. Ik weet niet meer welke vraag je stelt. De vraag wie ik vind het prachtig verhaal, maar de vraag wie is er energie tussen die mensen die het niet een meidje en je denken van... Jawel, het is in alle gevallen, het is heel erg leuk om te vernemen. Dat is dus voor orenbands wat budget. Ja. Dat is mooi. Ja. En Lux die er net te volle van de oor, maar accepteert het die dankbaar is. Heel mooi zijn. En Ik wat voor u. Ziet ze? Ja. Zij budgetten, ik wat voor u. Kist nog één keer zeggen. Twee kanten op. Ja, lees eens uit. Nou, dat hoef ik niet uit te lezen. Dat is heel simpel. Dat je twee kanten op. Oké. Bedankt, Sietse. Hoe moet je dat nu lezen? Heren, als Jim vast naar het podium gaan, dan zit Marianne nog naast het Friese popgeweten. Ja, het Friese popgeweten. Jacob Haagsma. Ik heb hier nog een verhaal geschreven over een reclameman die kunstschilder geworden is. Dus dat is een echt pop wat ik toch. Wat meeste wel. Net zo helemaal, jong. Het eenmaal niet dat de Dokkum-locatie vindt dat ze vol met Dokkum uit te steken. Is het geval, Joet? Nog net. Ken je dat even? Nou, ik ga net zo heel volle tijd. Dus de eerste vraag die ik namelijk stellen moest is van... Wat de fuck is er met Dokkum? Ja, nou, we hebben het hele jongen loeren. We zijn uit Oeruit. Dus dat is echt van mij verwacht. Ik registreer alleen maar. Wij hopen nou het geheim te jaren. Ja, daar krijg ik wat min voor betaald. Nee, er is wat aan de hand. Het is een sceentje van een man als Sien die in 8 bandjes spelen. Of 8 mensen die in 10 bandjes spelen. Het is ook wel een beetje een tafel van die mensen. Maar het is ik... Nou ja, wat die muziekskwalen, dat calamiteit, dat zal ik even wat makkelijk worden, denk ik. Er zijn wat factoren die dan... Voor die factoren is het overal wel. Maar soms dan heeft het een dat je factoren dezelfde kant op wijzen. Ik denk dat hier een beetje onwaardig is. Is er iets uniek in Nederland, Europa? Nou, scenes heeft het overal wel. Van New York tot Manchester. Maar als de man zelf wil ontkennen dat er sprake is van een scene, dan, waar binnen wij dan moet je het ook te maken. Maar het is, we plakken en het bands en die doorgevalt en het valt op. En dan beïnvloeden ze elkaar. En dat valt dan meer op en dan doe ik de pers erop houden, doe ik mensen erop houden en omroep. En first wie heeft een talkshow hoor en speciale t-shirts. Ja, dat kan een keer. Maar wat kan Friesland leren van Dokkum? Is dat dan dat de muziekskwallen het zo goed doet? Wat is dat dan? Nou, dat is een ding. Dat is gewoon net een... dat les in je misschien... Besturen net al op cultuur, besturen net al op dat soort dingen, want dan blijkt toch wel essentieel onderdeel te wezen in het hele factor. En het tweede wat we verleden kennen is wat Peter Krek zou aan de kant van ja, het ken dus. Kerst is uit IJsland komen, maar kerst is uit Dokkum komen en in heel Europa speel je op alles in. En dat kennen alle jaren. Ik viel toch een hele beetje dat er dus net zo hele volle aan de hand is in Dokkum. Dat heeft me net zitten niet eens. Er is nog alleen. Ja, dat de man het zelf wil relativeren. Dan kan wij er heel veel filosoferen. En dat toch weer graag. Dat wil ik even vertellen soms. Maar ja, er is wat. Maar wat die fuck precies is. Ik denk net even de Joen achter komen. Goed. Hoe we terugpraten. Dames en heren, de Homesick wie er dus nou net. Maar nou vreed in Asterix, je podium Asterix treden ze al op. Mijn Dokkum locatie en Sweet God Animals uit Dokkum. Dus net stinnen hinnen, er binnen nog maar een paar kaartjes die kunnen online kocht worden bij podium Asterix. Gewoon even googlen. Wij gaan luisteren naar net uit Dokkum, maar wel Dokkum in de namen en legendes. Oh wacht, ja. Moet even een klein respect vragen, want het is dus bezig om ons aan te sluiten. Oh, mooi. Nou, dan ging ik... Van de XCT heb je light en uitschakelen. Ja, dat is heel mooi. Dus dan ging ik even hierheen. En dan vreeg ik hier nog even aan Sjouke Nauta. Sjouke Nauta is van Friesland Pop. Hoi Sjouke. Ja, goeie. Toch nog even, want Jacob die zei van ik wil eigenlijk net wat betellen om conclusies te doen. Ik registreer. Heeft er wel een paar conclusies?
Nou nee, net zo goed niet. Ik ben het helemaal met Jacob eens. Ik bedoel, de scenes heeft overal en die ontstaan op scholen, in plakken, overal op de wereld en ook in Friesland. Dus op zich, zo bijzonder is het niet, zeg maar. Het is wel, ja, het is nou aan de hand in Dokkum en er zijn een heleboel goede bands op dit moment daar. Pak weet, 5 tot 10 jaar geleden waren er allemaal hele goede hardcore bands in Harlingen. Dat is dan een scene die minder aan de oppervlakte treedt. Maar dat is... dus dat is... ja... Dus iedereen komt een keer ombaar? Nou, iedereen niet. Er moest wel een zekere eigen wisheid hebben die bijna alle bands hier op het podium zo'n beetje hebben. En dat is het was die onderscheid van de massa, zeg maar. En als dat niet heeft, ja, dan kun je wel beroemd worden willen of iets dergelijks of zo. Maar als je ook geen eigen geluid hebt en je hebt niet geen vertrouwen in die eigen wisheid, ja, dan rest het niet wat mij betreft. Mooi. Heren, ben je hem klaar? Ja? Dames en heren, het Dokkum Lokaaltje! Gestern hat Stromverda und der Himmel boppet schon. Een komeetje dat wil zezen. Streekverda die shot wel vaker wat. Streekverda die shot kometen en asteroïden en planeten. En die ouderdom, ik zal ze namen met je steun. Aan de andere kant had Streekverda ik een keer een iPhone. Dat misschien had er juist er jong. Aan de hemel al wat zon. En dan is het dus een zaakje van oké, dan is het een zaak. En dan jenkt het Streekverda, ons die kometen mooie namen naam.
Deze is voor Jacob. Treien linkerhand een burkje wijen bij het spoor. Tomme wies, vinger, middelvinger, ring, vinger, pink. Dit is het oude zangje dat ze zongen mij mijn koor. Tomme wies, vinger, middelvinger, ring, vinger, pink. Het kind mij us bij Dokkum om en dat is lieke vier. Als tomme wies, vinger, middelvinger, ring, vinger, pink. Maar als we erbij zongen is het werk net zo zwier. Tomme wies, vinger, middelvinger, ring, vinger, pink. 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 Wij ben hier onverknotten en wij ben hier onverstoord. Tomme wies, vinger, middelvinger, ring, vinger, pink. We rieden overal heen, maar we komen nergens aan. Tomme wies, vinger, middelvinger, ring, vinger, pink. Een spoor van de en ongemaakt wens troch het heiteloon. Tomme wies, vinger, middelvinger, ring, vinger, pink. Ik tel nog maar een keer de bonkjes in mijn linkerhand. Tomme wies, vinger, middelvinger, ring, vinger, pink. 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 Dank u wel. Kom naar Asterix. Freek. Oké, jongens, dames en heren, Dokkum lokaaltje. De uitsturing stopt nou voor de meesten thuis. Hartstikke bedankt voor het share te kijken. Liet je een commentaar nog even achter dat je een idee en van wat je echt waan kennen. Jongens, blijf gerust zitten, neem nog een biertje, want ik kom nog voort weer aan. De heren van Balders Drauma, die je nog even terugspelen. En wie binnen maar iep en up live, hoe een mannen weer, dus hoor uw Facebook in de gaten en like dit er even. Ziet ze, bedankt, jong. Ja, bedankt, jong. Ja. Mooi, fijn. Onthoor een keer en hier is Balders Drauma, Lithium Jerry. En dan daarna nog een DJ-set van Jaap. Yes.